Heeft sneeuw geen invloed op scholierenloop? Wordt parkeren in Venray gratis? Het is vandaag 27 januari. Dit is het Pelemaasjournaal. Bijna 250 scholieren hadden zich aangemeld voor de 26e editie van de scholierenloop. En ondanks de sneeuw gingen de leerlingen toch van start. Met veel enthousiasme stonden de kinderen bij de start van de scholierenloop van de Vlakwatercross. Ondanks de winterse omstandigheden, want het had net van tevoren nog flink gesneeuwd. Ja, het is natuurlijk een verrassing dat vanmorgen toen we om 7 uur naar buiten keken, dat die sneeuw, dat was natuurlijk vrij onaangenaam. Maar goed, het is verse sneeuw, dus op zich moet dat geen probleem zijn om toch te lopen. En dat blijkt dus nu ook, het is opgehouden met sneeuwen, dus ik denk wel dat het goed lukt. Er werd hard gerend over het parcours, terwijl langs de kant ouders en andere familieleden de leerlingen aanmoedigden. Hoe ging het, de run? Goed. En hoeveelste ben je geworden, weet je dat al? Nee. Ben je moe? Ja. En, hoe ging het? Goed. Blij dat je eerste bent geworden? Ja. Heel sportief, allemaal. En heb je hard geoefend van tevoren? Ja. Op sport je sowieso al heel veel. Ik zit op atletiek. Naast de individuele lopen waren er ook estafettes voor ploegen. De Hommel behaalde de eerste plaats in de estafetteloop voor groep 7 en 8. Zij hadden een bepaalde tactiek gebruikt waarmee ze konden winnen. Als iemand aankomt, een paar meter, staan we een beetje zo en dan rennen we kleine potjes maken. En de laatste 2 zaten op het sprinten. Ja. De laatste 2 zaten op de sprint? Ja, zetten we goed. We zetten dan volop sprint op. En zitten jullie ook op sport? Ja. Wat dan? Hockey en dansen. Honkbal. Ik ga op atletiek en ik zit op voetbal. Zwemmen, scouting en EHBO. De scholierenloop wordt alweer voor de 26e editie georganiseerd. En sinds enkele jaren zijn er ook meerdere trainingen voorafgaand aan de loop. De organisatie ziet dat het aantal jonge deelnemers hieraan blijft groeien en dat dit bovendien een zeer positieve uitwerking heeft op de atletiekvereniging zelf. We hebben eigenlijk nog nooit zoveel pupilletjes, die kleintjes, gehad als de laatste 1,5-2 jaar. En ik denk dat dat mede, dat de Vlakwatercross daar mede een heel erg belangrijke stimulans in is. ATV Venray bereidt zich nu voor op een jubileumeditie volgend jaar. Dan bestaan de Vlakwatercross en de vereniging zelf 40 jaar. En daarom gaat de organisatie een speciale editie organiseren met extra activiteiten. Je zult wat wedstrijdgedeelte, daar zou je niet zo heel veel aan kunnen veranderen. Wat je wel daaromheen kunt doen, met name voor vandaag met de scholierenloop, dat je een nevenprogramma, dat je daar misschien nog eens een keer extra, en dat zijn we ook serieus van plan, om daar wat extra activiteiten en speciale activiteiten voor te organiseren. En daar willen wij ook duidelijk, ook Venray's artiesten of medewerkers etc. voor inschakelen, die dus ons meehelpen om dat 40-jarige en dan de 27e scholierloop, om tot een waar loopfestijn te maken. Basisschool De Meent uit Leunen was uiteindelijk de winnaar van de Jo van Oers Memorial. De tweede plaats ging naar basisschool De Hommel en als derde eindigde basisschool Sint Petrus Bande uit Venray. Basisschool Maria uit Oerlo won de wisselbeker voor de school die procentueel gezien de meeste deelnemers telde. Het parkeerbeleid in Venray wordt herzien. Dat heeft wethouder Ike Busser vandaag gemeld. Het betaalparkeren is al veel langer onderwerp van gesprek. In combinatie met de teruglopende bezoekersaantallen en leegstand in het centrum wordt de kritiek alleen maar groter. Stichting Venray Centraal heeft een aantal weken geleden de noodklok geluid. Het betaalparkeren in Venray en de allesbehalve klantvriendelijke houding van parkeerwachters is volgens de ondernemers dodelijk voor het centrum. De gemeente heeft nu besloten het parkeerbeleid te herzien. En geen enkele maatregel is op voorhand taboe. Wethouder Ike Busser sluit het volledig afschaffen van betaald parkeren dan ook niet uit.
Het is een mogelijkheid om tot gratis parkeren over te gaan, maar dan zul je een aantal aanvullende maatregelen moeten nemen, die bijvoorbeeld liggen in het instellen van een blauwe zone, of die bijvoorbeeld een combinatie zijn van gratis parkeren en betaald parkeren, die een combinatie kunnen zijn van vergunninghouders. Nou, al dat soort zaken, daar zullen we naar moeten kijken. En ja, uiteraard hebben we dan ook nog een financieel probleem vanwege alle investeringen die we in het verleden hebben gedaan. En hoe groot is dat financiële probleem? Nou, dat financieel probleem heeft in de orde van grootte van totaal afschaffen van betaalparkeren tot nog het in stand houden van een aantal varianten. Lijkt dat in de orde van grootte te liggen tussen 1,2 en 1,6 miljoen euro per jaar. En waar gaan jullie dat dan zoeken? Ja, dat is nu net de vraag. En afhankelijk van de combinatie die je kiest en of er wel of niet nog iets voor betaald zal moeten worden en of bijvoorbeeld bepaalde groeperingen er iets voor over hebben om het parkeren helemaal gratis te maken, ja, daar zullen we de komende maanden met elkaar over moeten stoeien. De gemeente gaat in gesprek met de ondernemersvereniging Venray Centraal, Horeca Venray, het gehandicaptenplatform en de wijkraden van het centrum en de omliggende wijken. En daarnaast klinkt ook vaak kritiek op de manier waarop de parkeerwachters en BOA's het beleid handhaven. De wethouder vindt dat de parkeerwachters en BOA's hun werk op een goede manier verrichten. Nou, dat hangt een beetje samen met de opdracht die de BOA's van de Raad hebben gekregen van ons als college. Wij voeren het beleid uit wat is vastgesteld. En daarin zit gewoon dit handhavingsbeleid. En dat handhavingsbeleid is gekozen omdat daarmee de betaalbereidheid van mensen ook toeneemt. Op het moment dat je niet handhaaft, neemt de betaalbereidheid af en is er dus geen sprake meer van kostendekkend parkeren. En ik moet zeggen dat de BOA's dat op een heel goede manier eigenlijk doen. Er is wel kritiek op, uiteraard. Het is niet leuk als je een bon krijgt. Maar deze mensen voeren gewoon de opdracht uit die ze van de Raad en van ons hebben gekregen. Die doen gewoon hun werk. Ja, en dat doen ze op een normale manier, denk ik. Maar dat kan soms toch wel eens wat vriendelijker, wordt dan gezegd. Ja, wat vriendelijker. Ik snap dat mensen die op de bon geslingerd worden en dan aankomen lopen, dat die ook al wat, laten we zeggen, heet gebakerd zijn. Ja, en dat leidt soms tot reacties waarvan ik denk van nou mensen, als je dat anders had gezegd, dan had die BOA misschien ook iets anders teruggereageerd. In mei zal meer duidelijk worden over de uitkomsten van de gesprekken. Het nieuwe parkeerbeleid moet voor de zomervakantie klaar zijn. Tot zover dit PLMA-journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot woensdag 6 uur 's avonds. Donderdag is er weer een nieuwsjournaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is er veel bewolking en valt er af en toe wat motregen. Morgenochtend begint overwegend droog, mogelijk met wat zon. In de middag wordt het bewolkt en komen er langdurige perioden met regen tot in de avond. Het wordt maximaal 7 graden. Dankjewel voor het kijken en graag tot donderdag.